Dames en heren, welkom op deze donderdagavond bij Sportlust 46. Sportlust TV is, zoals u gewend bent, weer rond de training van het eerste aanwezig. We zitten hier vanavond met Mitch van der Vliest. Mitch, welkom. Dankjewel. Nieuw seizoen, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Afgelopen tijd ben je vanwege de afwezigheid van Mike Verhagen reserve aanvoerder geweest. Dus ja, even terug naar afgelopen seizoen, even kort. En dan vooruitblik naar het nieuwe seizoen, denk ik. Ja, wat wil je weten van afgelopen seizoen? Afgelopen seizoen niet helemaal geworden wat we van verwacht is, denk ik. Nee, zeker niet. Als je kijkt naar de start, dat ging niet zoals we hadden verwacht. Ik denk dat je halverwege de eerste helft, misschien wel eind de eerste helft nog, alles bij elkaar raapt om een goede race neer te zetten. En op het eind laat je het zelf weer liggen. Nieuwe seizoen. Dan wordt de indeling wordt bekendgemaakt. Wat was jouw eerste gevoel erover? Leuk. Ook ploegen uit het noorden weer. Vorig jaar was al een zware pool. Dus misschien biedt het meer kansen, maar we moeten het zien. Ik bedoel, Volendam was vorig jaar titel of kanshebber. Dus ik weet het niet, we gaan het zien. Veel kanshebbers, als je dat zo even kijkt. FC Breukelen, we hebben Sergis wat gigantische inkopen heeft gedaan. We hebben FC Aalsmeer. Toch allemaal kanshebbers die ambities hebben. Ja, maar goed, dat hadden we vorig jaar ook. Ik denk dat de ploegen 1 tot en met 6 allemaal kanshebbers waren. En tegen hun speelden we goed. En tegen de kleintjes verlies je. Dus we zien het wel. Krijgen we een loodzwaar beginprogramma? We hebben CRS, we hebben Te Werven, we hebben Breukelen, we hebben CSW. Je hebt toch allemaal kanshebbers? Ja, ik ken Te Werven niet. CRS is de eerste hobbel. Dat is een lastige ploeg. En ik kijk wedstrijd tot wedstrijd. Die andere ploegen zeggen me tot nu toe niet zoveel. Even naar de nieuwe selectie van Sportlust. Wat is je gevoel erover? Ja, leuk groep. Als ik kijk ten opzichte van vorig jaar, weet ik niet of we meteen net zoveel kwaliteit hebben. Maar we hebben wel veel ruwe diamantjes. Dus het moet groeien, maar we zijn wel een hechte team en daar win je punten mee. Zit er iets meer voetbal in als vorig jaar? Of er per definitie meer voetbal in zit, weet ik niet. Zaalvoetballers? Met een nieuw kunstgrasveld? Nee, ik denk dat je vorig jaar genoeg zaalvoetballers had, maar dat werkte niet. Nu hebben we meer een team en als we op elkaar ingeraakt spelen en iedereen weet wat zijn taak is, dan kunnen we ver komen. Ja. Merk je dat ook in de kleedkamer? Voel je dat er iets aan het groeien is? Dat er echt een eenheid aan het worden bent? Jij als aanvoerder, mede-aanvoerder, zal dat ook een beetje bewaken, denk ik. Nou, je probeert, daar hoef je die band niet voor te hebben, maar dat probeer je altijd. De groep bij elkaar te houden, jonge jongens te helpen. En zo'n weekend als Groningen is dan daarin heel belangrijk. 4 jongens uit de A1. Hoe worden die jongens opgevangen in de groep? Goed, ik denk dat ze dat zo ook ervaren. Jonge jongens, op het moment dat het trainingskamp waren, met z'n allen de stad in. Dus ze waren er al gelijk bij. Vorig jaar trainen ze al mee, dus het is niet nieuw voor ze. Dat scheelt. Even de voorbereiding. Beker ongeslagen naar de tweede ronde. Wat betreft het voetbal, was je tevreden? Bij vlagen heb ik genoten, maar vaker niet. Ik denk dat we tegenstanders hebben gehad die, met alle respect, dat is niet het niveau wat je straks tegen gaat komen. Dus ik ben heel benieuwd wat er zaterdag staat in het veld en hoe we daar tegenop gewassen zijn. Zaterdag Sergius uit, eerste competitiewedstrijd. De ploeg van trainer oud-Feyenoord-speler Joop Hiele, oud-Feyenoord-keeper Joop Hiele. Vorig jaar 3 rode kaarten, geloof ik. 2-2 gelijk spel. 1-1. Een beetje een wedstrijd met een, hoe moet ik het noemen? Ja, hoe wil je het noemen? Met een rugzakje. Een hele aparte wedstrijd. Ja, we kregen geen grip op de wedstrijd. Zij kregen niet echt grote kansen. We kregen een hele zure goal tegen. 3 rode kaarten en je maakt toch nog een 1-1. Kan je bijzonder noemen. Feit is wel dat we nog nooit gewonnen hebben. Dat betekent ook alweer dat de overwinning dichterbij komt. De achterhoede, degelijk. We zien, wat ik bedoel te zeggen is, vorige week heb ik de jongens ook geïnterviewd. We zien, het lijkt wel of we een herboren Robin Deemeyer zien en een herboren Rory Vergulik. Klopt dat een beetje? Ja, kijk, als je ziet hoe Robin uit de zomer is teruggekomen, ja, dat is knap. Ik bedoel, hij is ook de jongste niet meer. Maar als je dat weet te presteren, pet je af. Samen met jou zijn jullie eigenlijk een beetje de routiniers van het elftal, denk ik. Nou, ik ben nog wel een paar jaartjes jonger dan Robin en Rory. Dus zij hebben nog meer ervaring. Maar ja, je probeert wel belangrijk te zijn voor de ploeg. En dit zijn ook gewoon 2 hele goede spelers die zeker horen te spelen, ja. Je begint ondertussen al een beetje bij het meubilair te horen. Hoeveel seizoen is dit al besproken? Dit is alweer het 4e seizoen. Met hoeveel doelpunten? Oh, dat weet ik niet. Maar dat wordt bijgehouden, heb ik begrepen. Hoeveel gaat Mitch van der Vlissen dit jaar maken? Hangt af van de rol die de trainer voor mij in gedachten heeft.
Maar ik denk dat we een hele goede targetman hebben. Maar ik wil wel mijn goaltjes meepikken. Dus ik hoop toch minimaal een doelpuntje of 10. Goede targetman bedoel je Rick Wils mee? Ja, dat bedoelen we Rick Wils mee, ja. Jonge, talentvolle jongen, 19 jaar. Hij ontwikkelt zich stormachtig, geloof ik. Ja, ja, zeker. Kijk, hij moet nog op bepaalde gebieden moet hij wat stappen maken. Maar als het eromheen klopt, dan hoeven we hem alleen maar via zijn hoofd erin te schieten. Zaterdag, zei het al, eerste wedstrijd. Prognose? Ja, ik ben altijd heel voorzichtig. Ik ben bang dat het een gelijk spel wordt. Maar de kijkers willen natuurlijk graag horen dat we gaan winnen. Dus ik zeg 0-1. Ik heb het al die andere jongens ook gevraagd. Prognose voor het eind van het seizoen? Ja, ik ben nooit de voorstander van om te zeggen we worden kampioen. Collega's hebben dat wel gedaan. Ja, ik heb wel gekeken inderdaad en Wim heeft het gezegd. Ik weet niet of wij met de jonge jongens met de druk om kunnen gaan. Maar we moeten altijd bovenin meespelen. Ik denk dat je speelt om te winnen. En als je alles wint, dan word je kampioen. Dames en heren, u hoort het. Mits van der Vlist weer gebrand om een goed seizoen te maken. Net zoals alle andere spelers. Zaterdag wacht de eerste wedstrijd, competitiewedstrijd tegen Xerxes uit. Aanvang van de wedstrijd is 2:30. Uiteraard kunt u deze wedstrijd via de website van Sportlust kunt u deze wedstrijd weer volgen. Sportlust TV is present en zal u weer verslag doen van deze wedstrijd. Tot ziens en tot Sportlust.